De verkeerde. Ja, die. Is die zak goed? Oké. Mooi hè, jongens? Oh. Hier. Ja. Oh. Stop. Wat? Stop. Zo. Ja. Hey. Kom. Maar ik ben het gewoon vergeten, mam. Hoe lang mag die nog achter de konto zitten? Wat? En echt super irritant dat ze nog altijd het afval net volbracht hast. Maar ik met eerst mijn paspoort voor het reisje ziekje. Ah, die heeft juist een Juno-kleerlezen maken. Toen wist toch dat ze net zonder paspoort naar Duitsland kerst? Maar ik heb geen idee waar het er is. Doe best altijd zo verschrikkelijk aan het treuzeljen. Ik zal zelf wel ziekje. Je doe maar alvast naar de bus. Oké. Ah, Hey Terry, Hey, André. hast du nog zo'n trip naar Duitsland? Ik kan je net heel bot, maar ik mij van de site net alleen nog achterblijven. En ik hou hier al je nocht om uren naast mijn mem in de bus te zitten. Hoezo? We gaan spul. Ze denkt dat ik alles zelfs kan. Waarom heb ik net een leven mem die me gewoon verwendt? Waar haal ik alles ouders voor? Oh, Duitsland. Wer hat zin in een tripje naar Duitsland? Wij net. Maar Heid, zo komt de jaren met Terry op een camping blijven, maar je? Oh, nou, als je hem dat echt wil, maar dan maak je hem wel naar de animatie. Want Helendal alleen jaren vind ik wel spannend. Ja! Mem! Maak me André naar de animatie in plaats van de trip naar Duitsland? mooi dan. Ga ik die paspoort van Neert voor. Je doe maar lekker naar de animatie. Nou, dag. Kom, Alfred. Tschüss. Oh, Duitsland, was bist du? André, kom. Ja. Hoi. Hallo. Welkom bij de animatie. Hoi, Ik ben Vera. En Jim binnen? André en Terry. Oké. Denk je dat er nog meer band komen? Nee, alle oren ben binnen mijn busreisje naar Duitsland aan. Dus ik denk dat je het mij spijten waar met de jood. Geweldig! Doch je hem smartphones, maar in dit bakje. Ja. Ik heb geen telefoon. Nou, dan zullen we eerst maar eens draaien gezellig limonade drinken. Ga maar alvast zitten. Oh, ja. Ik kom er zo bij. Ploink. Ploink. Je mag je mij van dit stuit al wel mem nemen. Waarom haal je jou die kleren op, mem? Tiger bij tiger. Die komt een plomta. Oh. Oké. En wat het eerst dat zie een plommen komt, zal een grote prijs ontvangen. Oeh. Ontvang je die plom, Bella? Oh. Bella, waar is Bella? Van dit stuit al nemen we hem Bella en Truus. Wat een wille. Waar slaat het op? Zo. En nou verklaar je. Daar laat je hem klink wordt. Klaar die maar aan. De skelk is van Truus. Oké. Nou, toon het mij. Oh. Truus, dit toont geen goed voorbeeld aan die lieve zuster. Die skelk hing het die verkeerd aan een leer. Hè? En Bella, wat hast jou die schooner kleid? Die komt een plonta. Nou, Oh. Hier, Bella. Ja. Kom, we zetten uit eind maar je spultje. Terry, wat is dit? Ik hou 12 bloemen. Ik wil die grote prijs wel. Ja, maar... Doe maar. Ja. Truus, net zo vol heinebalje. Het blik zult er krossen van dragen. Maar...
No do, Bella. Alle jaren omkeert. Mooi volbracht, Bella. Maar ik wil ze zelfs omgooien. Ju. Was die tredde plom ontvangen? Ja of nee? Ja. Deze plom komt dijta. Oh. Tiger bij tiger, ja? Oh, Och, Heden. Bella, is alles goed wel met die? Is die serieën? Oh, het doet net serieus. Truus, toch stout ben je. Doch doe maar de afwask. Kom maar, lietse Bella. Ik zal die vers naar die bed leiden. Bed? Dat de afwask maar die. Oh. En die vrouw houdt saf van bijen. Wat woest zij toch graag bijen? 2 dochters om ze mooi aan te klaaien en maaien oor spultjes dwaan. Maar in haar skutte koe geen vruchtje bloeien. Dat lot makke haar saf vertrietelijk dat ze het lot in eigen hand nam. Ze besluit orenbijen de leefde te jaan als wie het haar eigen bennek wordt. Maar dit boekje dacht zo at en zien en een ko. Tsch. Daarom gie ze aan het werk op een plak dat ze een soort bij een moertje koe. Sa het menwezen te leren en te ontdekken hoe het menwezen vielen zoe. Ze vindt dat de meeste memmen het menwezen net serieus genoeg nemen. En ze besleert alle bijen in het gevaar van die memmen te beschermen. De bijen hebben in tien dat ze beschermen worden veel lukkiger als dat ze alles zelfs maar ontdekken moeten. En let er misschien meesken worden die niet vergeten hoe het leven vier leven willen laten. Truus? Doe maar eens te sliepen gaan bij die zuske. oh. Ik vind het speeltje net leuk meer. Ze is mijn mem hielden dan net. En ik zeg krek dat de deur op slot is. We kunnen geen kant op. Nee. Maar joch. Oh. Ik heb mijn mem. Oh, Alfred, Ja? er is iets aan de hand. Bij André en Terry. Ze komt. Ja. Alfred, we moeten voort een taxi naar Nederland nemen. Oh, maar Tony zit nog in het reuzenrad. Ik kan hem opwassen. Nee, wacht, Alfred. Hier heb ik een tijd voor. Ja. Mem. Is alles goed met je? Ja. Wacht, Hè? het is net wat het lieket. Mevrouw! Wow. Kom. Ja. Wacht, Bella! Hè? Popke! Doe list die mem dus net aan haar lot oor. Ja, wist gekke vrouw. Want dit is mijn mem. Kom, mem.